Het paleis van Justitie is in de Alroeneman in Greven verbouwd. Ze binnen de bijgelijks 2 nieuwe zittingszalen bijkwamen om de drukte beter te verdelen. De opvallendste verhoring is likwijls de haatingong. In steed van de dichte dwarm kunnen voorbijgangers nou streekjocht de Grutte hal in Sjen. En dat is wichtig, zo vindt de nieuwe president van het Gerechtshof. Het waren zware deuren die het hof eigenlijk afsloten van de buitenwereld. En die deuren gaan open en er komt glazen deur in de plaats. Waardoor het echt helemaal toegankelijk wordt en laagdrempelig wordt. En dat moet ook, want rechtspraak moet openbaar zijn. Dus mensen moeten hier makkelijk naar binnen kunnen. En dat zal in elk geval de komende jaren ook nog gewoon in Ljouwert kunnen. Ja, ik heb daar met de minister over gesproken. En de minister heeft het trouwens ook nog naar de Kamer geschreven vorige week. Er blijft in Leeuwarden het hof zoals het er nu is. En er kan wat zaken kunnen we verschuiven. Maar dat doet niet af van de functie van het hof hier.